groot nieuws. Erkenning. Onze sprake is de sprake. Maar dat was het daar. Hoe zit dat nou precies? Daar houdt vandaag over hem in deze podcast. Maar eerst even dat muziekje. Laat gaan. Ja, het kan nog niet omgaan mee. De laatste weken was het storm in Neersassengebied. Want onze sprake is erkend als sprake. Nou, en dat is natuurlijk reviveers en allerlei kopstukken waar een oerdeneurum daar zeg je nou te doen. En er was een heel spul opgezet in Zwolle, in provinciehuis van Zwolle. Waar alle kopstukken van Oedreten, Grunning, Stellingwarven, Oude Riesel, Gelderland komen allemaal bij elkaar om een handtekening te zetten onder een convenant. En nou, dat klinkt als een deftig woord, dus dat zou wel goed zijn. Maar wie hebt onder de tekst van het convenant er een bierrem en kijk wat dat nu eigenlijk inhult. En daar wil ik vandaag eens over hem. Ja, voor de leur die het oplet, je kunt horen dat ik een beetje verkeulen zie. Geef allemaal niks. Ik zit daar achter een kuienpaal. Dus, en nu lust het dit later dan een keer. Dus weinig kans dat ik hoe besmetten. Tenzij hij me de afgelopen dagen iets echt zit tegenkomt. Maar als dat zo was, dan hoor je deze podcast niet te lusten. Kel wat een genul. Gaan we dan. Ja, ik zit er eventjes knoedenwest naar Schotland. Daar is ik niet verkeulen worden. Dat is pas gekomen toen we hier weer in Nederland waren. En toen val ik direct met de neuzen in de botter. Want toen was net het hele spul van die erkenning van onze sprake. Nou, wat heeft dat nou voor gevolgen, die erkenning? Niet zoveel. Het is hartstikke mooi dat die erkenning er is. Wie mag nou zeggen dat een officiële sprake in Nederland krijgt, dan mogen we alleen dan mogen we er nog iets meer met te koop lopen. Maar het puntje bij Pelkenkoop verandert er niet zoveel. Wie mag nog altijd niet onze sprake in de rechtbanken gebruiken. Wie mag nog altijd niet eisen dat die hele wet ook in het plat beschikbaar wordt gesteld. Ja, dus het lijkt een beetje in de wassen neuzen. Maar ze wisten het mooi te brengen. Het gaat niet zozeer over de bureaucratie en het financiële deel. Maar ja, de regering wil er gerne bij helpen of te bij ondersteunen dat onze sprake wat meer in het dagelijkse leven terugkomt. En dat is natuurlijk hartstikke mooi, want daar gaat het uiteindelijk komen. Kijk, ik heb wat een mooie erkenning hebben, maar als de leut niet kijkt, ja, dan is het een beetje in de wasken neuzen. Dus we moeten proberen om dat bij de leur zelf weer terug te krijgen. En hoe doe je dat nou? Nou, dat begint natuurlijk op de school. De wichteren die moeten op de school plat leren, of in ieder geval cursussen leren. Dus directeuren en ouderen rang en al die andere leur die te bepaalt wat er op de school aan lessen voorbij komt. Die mogen zien te overtuigen dat ze plat op de school moeten gaan invoeren. Dat mogen ze aan, maar nu komt daar iets meer geld voor vrij. Van de andere kant, ze kunnen het op school wel leren, maar als het van het huis niet gebeurt, dan zit hij ook een beetje, dan blijft de geet met kuien, hè, maar zo te zeggen. Maar ja, goed, ik heb er dat convenant bijgrepen en daar staat een bult wollige taal in. Voor de Duitsers wollige sprake. Ik zal het dus even proberen duur te nemen. En dan meteen een omzetten in plat. Even kijken. Een hele riegel koopt er eerst met een opsomming van leur die het er allemaal aan met hebben de dag. En die het er allemaal al gehad. Leur die er nooit van hebben gehoord. Maar die het op de achtergrond wel heel druk met hebben geweest. Dan reed de minister van Binnenlandse Zaken, dus de inlandsminister voor de Duitsers. En de koninkrijksrelaties. Dit bestuursorgaan ziet, en die wordt hierna genoemd gewoon de minister. Provincie Drenthe, provincie Friesland, waar die hoort ook bij, ook in Friesland keuze plat. Provincie Gelderland, Grunning, Oude Riesel, Oost-Stellingwarf, West-Stellingwarf. En nou, waar gaat hij in dit convenant bekijken? De regionale Neder-Saxische sprake is erkend onderdeel 2 van het Europees Handvest voor regionale spraken of minderheidsspraken. Hiermee erkent de regering de streektaal als verrijking voor het Nederlands cultureel erfgoed. En kunt provincies en gemeentes die er wat mee te maken hebben, een één beleid
voor het Neder-Saxisch voeren. Dus het hangt helemaal af per provincie. Wat de provincie ermee wil, of de gemeente ermee wil, die mag zelf weten dat ze wat met het Neder-Saxisch weet. En wat dan? Dat wordt niet genoemd. Maar misschien is in een keer stevig lobbyen met elkaar. Dat geen net zoveel plat in het dagelijks leven weet als dat Hollands weet. Ja, en dan komt een heel wollig verhaal. Dat partij het wenskelijk achter een binnen Nederland expliciet uitdrukking te geven aan een gezamenlijke visie vanuit de overheid op de waarde en de positie van het Neder-Saxisch. Dus dat ze met elkaar trouw eens ziet hoe oud die sprake aanpakt. Maar dat zegt nog niks. Dat partij het belangrijk vindt om met elkaar de wenskelijkheid van het volwaardig bestaan van het Neder-Saxisch in levend gebruik, in gesproken zowel als in geschreven vorm te onderschrijven. Dus we willen gerne dat het in dagelijkse leven keihard en geschreven wordt, zoveel mogelijk. Nou, van wie hangt dat dan af? Niet van die lui dit hieronder geschreven uit, maar dan hangt van u af en van mij of wie dat gewoon in het dagelijkse leven gebruikt. Maar dat dit telt hij daar. Het gebruik van het huidige Neder-Saxisch in zinnen hout, soorten, het functioneren als levendig communicatiemiddel en de verzorgende gebruikmaking in bestuurlijk verkeer en in culturele uitings van belang voor de eigen cultuur en identiteit. Dus ze weten wat, ja goed, oud-goot begrijpt, ze weten wat op bestuurlijk verkeer wat met en vooral in de culturele hoek. Nou, en dat kun je dus dalen op versjes en gedichten, mooie vuurdrachtavonden. Maar daar weet uit deze podcast al langer lustig dat ik daar mijn eigen ideeën over heb. En nou die sprake vooral nuttig moet maken. Maar dan staan geet met kan je niet, zoals ik eerder ook al zei. Je kunt een mooi gedichtje maken. Maar dat gedichtje dat doet hoor goed een minuut en dan gauw weer over op het handhuis. Maar nee, wie wil gerne dat het stilzamatig gebruikt wordt. Maar dat zit minder twee zijn. Voor dan. Het Neder-Saxisch wordt gezien als een actuele spiegel van een levende, eeuwenoude traditie die op moderne wijze wordt voortgezet. Nou, ja, klinkt heel mooi. Wat ze bedoelt is een oorlogssprake en die mogen op een frisse wijze gebruiken. Het is van belang om het imago van het Neder-Saxisch, dus het marktbeeld, en de gebruiksmogelijkheden te stimuleren en te versterken. Dus ze weten het zo vaak mogelijk kunnen gebruiken, zodat oudere generaties gemotiveerd raakt om de sprake aan jongelui duur te geven. En dat de jongelui die sprake ook wel weer leren. Want dat is nog een beetje, de oren ziet het belang dan van nee. Die zit jarenlang indoctrineerd met het idee dat plat slecht is, dat het niet goed voor u is en dat je er maar beter aan doet om dat zo gauw mogelijk te vergeten. Dus om het niet duur te geven. De jongeren, die hoort dat natuurlijk ook, want kleine putjes hebben grote oren, zeggen ze dan. Die heeft dat ook gehoord. En die denkt ook van het is de sprake van oudere lui, niet voor jongeren. Zo gauw het probeert, dan zeggen ze van, je zegt het niet goed. Of probeer dat maar niet, want je moet netjes kuien. Maar je kunt ook heel netjes in het plat kuien. Dat is dus een volgende. Dan moet je hem kijken. In ieder geval, kunt er dus op dalen. Wie moet dat duur geven aan de wichteren, aan de kleine kinderen, aan de jonge morgen. Nou, en dat moeten we toch aan. Dan verandert zo'n convenant niks aan. Partij bepaalt in consensus wat de gevolgen zijn van een erkenning binnen Nederland. En dat daarbij niet, dus uitdrukkelijk niet deel 3 van het handvest als vertrekpunt worden hem. Ja, ze moeten dus nog afstemmen wat het nou eigenlijk inhult, deze erkenning. Dus daar zijn ze nog zelf ook nog helemaal niet over. Dus het kan nog alle kanten op. Kijk, wie kan zeggen van dan is het eigenlijk niks waard. Maar je kunt ook zeggen, nee, wie hebt de intentie nu, wie hebt de wil om het uit te breiden. Dus op zich is het een hele mooie trad, maar het is nog maar net het begin. Het primaat van de ontwikkeling van het beleid met betrekking tot Neder-Saxisch ligt bij Neder-Saxische overheden. Nou, wie ziet dan de Neder-Saxische overheden, denk ik dan. Maar goed, het gaat nog even dan. Waarbij BAC zelf bepaalt op wat voor een wijze, op een passende wijze, aandacht gegeven kan worden aan de bescherming van het Neder-Saxisch. En dat de minister moet mogelijk een complementaire rol vervult. Dus de minister heeft er zo min mogelijk mee te maken, maar als je hem nodig hebt, dan kan je hem op laten komen en dan doet hij even zijn kunstje en dan is het goed. Maar
ja, ze moeten zelf, dus de provincies en de gemeentes moeten zelf trachteraan om het te gaan gebruiken. En dan moeten ze zelf uitdutsen op wat voor wijze of ze dat wilt. Het beleid ter bevordering van het gebruik van Neder-Saxisch kreeg nadrukkelijk geen vorm door het introduceren van verplichtingen en vuurschriften. Je moet niks moeten, zeg maar. En ik denk dat dat ook wel een beetje aansluit bij de Twentse volksaard. Ze gauw al iets moet, dat wil het niet. Een van mijn gevleugelde uitspraken zelf is, wat mijn kameraad mij nog altijd voor de vuur gooit, is dat ik ooit eens een keer heb gezegd, ik moet niks. En dat hoor ik nog altijd weer, maar dat is een beetje bepalend voor hoe de leur hier in elkaar zit. Volgens mij zei dat Herman Vinkers of Gerrit Kraa, als we hier iets moet, dat wil het niet. En zo gauw wat iets niet mag, dan doen we het juist. Net als wat mijn vader altijd zegt, wie zit net bing, als je ons aan de oren trekt, dan gaan we achteruit. En als je ons aan de stad trekt, dan gaan we vuuruit. Dus eigenlijk moet je Neder-Saxisch gewoon voorbij. Want dan weet de leur het allemaal in één keer keien. Nou, en dan het beleid ter bevordering van... Oh, dat hebben we al gehad. Nee, Maar het kreeg dus geen verplichtingen, geen vuurschriften, niks mut, alles mag. Zo lees ik het. En dit vind ik ook een heel mooi en heel belangrijk. Het belang van Neder-Saxisch wordt onderschreven voor het handelsverkeer met Noord-Duitse deelstaten. Nou, dat is iets wat ik al jaren voor, hoe ik me hard voor maken, om aan te geven dat die sprake nut heeft. Ik laten zien dat het een internationale handelssprake is. En dat het niet zomaar iets is voor iets bij ons ook, dat we hier een boet loopt en dan een pruitje kunt maken. Maar nee, dat we daar echt met een boer op kunt. En dat we bij bedrijven aan kunt om hier handel met te drijven. En ook, kijk, Nederlanders kunt verdammt slechter Duits. Duitsers kunt van oorsprong geen Nederlands. Dus ja, en Engels is ook altijd een beetje skimmig, dat wel of niet kunt. En als je dat niet weet, waarom kies je dan niet voor die sprake die je gemeen hebt? Het plat, het Neder-Saxisch, het plat Duits. Als dat al van vroeger ook naar handelssprake was, dan zal dat ook altijd wel een waarde hebben. Niet dan? Dus als je nog eens een keer handel weer doen met een bedrijf uit Noord-Duitsland, probeer dan ook eens een keer plat te krijgen. Ik had al eens een keer een mooi onderzoek naar gedaan, maar dat is weer een ander verhaal. Het convenant wil ook zeggen dat het op de lagere scholen al toegestaan is. Het mag op de lagere scholen gebruikt worden, waar het echt een levendige sprake is. En dat vind ik ook altijd weer een beetje skimmig. Dus je maakt al lesgeven niet plat, als je dat weet. Maar alleen als je kunt aantonen dat die sprake door ook echt dagelijks gebruikt wordt. Nou, dat vind ik een beetje skimmig, want ja, dat helpt dan niks, zeg maar, als je gerne die sprake weet uitbouwen of weer terugbrengen in steeds hoe het voort is, dan moet je het ook mogen gebruiken op steeds, hoe het voort is en hoe die sprake geen dagelijkse omgangssprake meer is. Dus we maken best een beetje, spraak-imperialistisch denken, durch mij. En dit is ook heel belangrijk. Het Neder-Saxisch kan in het hogere onderwijs, in het voortgezet onderwijs, in aanvulling op de aan verplichte lesstof, vakken en programma's, in de vrije ruimte aangeboden worden. Dus scholen gaan de kinderen kunt te meer op scholen Neder-Saxisch volgen als bivak. Nou, dat is heel mooi. Maar dan moet je wel volk hebben waar dat kan. Dus ook daar zit weer een hele wereld, geeft daar achter los hoe dat het beste kunt doen, zeg maar. We moeten dus PABO-studenten opleiden dat ze wat met plat kunnen. We moeten leraren van het hogere onderwijs opleiden dat die andere leraren kunnen helpen om die sprake te gebruiken om een vak uit te dragen. En wat spreekt die morgen nou met elkaar af? De minister erkent de regionale sprake Neder-Saxisch als een wezenlijk, volwaardig en zelfstandig onderdeel van de taalsystematiek binnen Nederland. Nou, dat hebben ze mooi omschreven. Er zitten dus meerdere spraken hier en daar hoort Neder-Saxisch ook bij. Nou, dat was altijd dat zo. Maar goed. Artikel 2. De partij die spant zich voor zover als ze dat kunt en werkt samen om de Neder-Saxische sprake in Nederland te behouden en het gebruik te bevorderen, dus aan te jagen. Zonder dat er nieuwe wetten en regels voor moeten komen. Maar ja, goed, dat denk ik van, dat is gewoon nodig. Want nu kunnen ze altijd nog zeggen van je mag dat niet gebruiken, maar zo staat dat nou eenmaal niet in de wet. 2. De in het eerste lid bedoelde inspanning en samenwerking wordt in consensus nader uitgewerkt in procesafspraken over onder andere de vergaderfrequentie,
elkaar actief informeren. Nou ja, dan gaat er dus kijk al die lui wat dit nog ondertekend hebt en zich ervoor inzet dat die sprake beter gebruikt wordt. Die komt dus op regelmatige basis bij elkaar om te kijken van, nou, hoe gaat het nou? En wat kunnen we met elkaar doen om dat beter te maken. Dus dat is een groot punt. De provincies komen dus regelmatig bij elkaar om te kijken van hoe gaat het met onze sprake en waardoor jullie er dan om dat aan te fietsen, zoals ze dat in de rente noemt. Om die sprake aan te jagen, zeg maar, om dat op een hoger plan te krijgen. Nou, al 2 jaar gaan ze kijken hoe het te vuur staat, of te hulp me heeft, of dat dingen aansmen. Dus dat vind ik ook wel goed. Dingen mun aans, dat kan ik ook nog al vast verklappen. Want het gaat niet werken zo. In 2 jaar tijd kun je nog niet zo heel veel doen. Dat heeft tijd nodig. Maar wat het al 20 jaar heeft duurt en wat nu eigenlijk is gebeurd, is dat onze sprake nu landelijk erkend wordt. Kijk, dus er zit wel ontwikkeling in. En ik denk dat ook niet zo negatief moet doen met zijn hand. Kijk, Hendrik-Jan Bukkers, of Hendrik-Jan Oldewerm, hoe weet ik al, daar staat breed uit voor RTVO's te verkondigen dat die sprake geen toekomst heeft. Dat een verloren zaak is. Verder Jolie van vroeger van normaal. En zegt, ja, het heeft geen toekomst. Nee, die sprake zo oud die van vroeger kent niet. Maar dat wil niet zeggen dat de sprake verdwijnt. Nee, ontwikkelt zich tot een nieuwe vorm. Dat doet er continu. Dat is een duurgaand proces. Dus die sprake blijft wel bestaan. Daar ben ik niet bang voor. En er zijn 4 miljoen sprekers zo wat. Die zit niet allemaal van de een op de andere dag dood. Of die kun je dat niet in één keer niet meer. Nou, de afspraken. De minister en de Neder-Saksische overheid onderschreeuwt gezamenlijk de wenselijkheid van het volwaardig bestaan van het Neder-Saksisch in Leeuwarden-Gebroek. Dus we weten allemaal gerne dat blijft. En daarbij komt nog dat het gebruik van het Neder-Saksisch gezamenlijk wordt ervaren als een bindende factor in de oostelijke en noordelijke samenleving. En waarom moeten die twee nou weer een scheidende neem worden? De minister meent dat de partij het hier aan met op de markt opbouwend kunt methelpen bij het faciliteren of in het fuseren van de behoeften die de plaatselijke en regionale beleid overstijgt, maar dit daaraan wat complementair zijn en als nodig wordt beschouwd voor het volwaardig functioneren van Neder-Saksisch in de regio's. De minister kan een aanvullende rol spelen in aanvulling op het beleid. Dus, zoals ik eerder al zeg, wie gaat de minister een keer bijtrekken als dat nodig is, als ponypeertje mooi voor aan te staan en vriendelijk te glimlachen. Dus, een heel verhaal. Hartstikke mooi. Je hebt erkenning. Maar zoals ik eerder ook al aangaf, daar blijft het niet bij. Of daar moet het niet bij loon. En ik denk dat dit juist pas een aanvang is. En vanaf hier moeten we met elkaar zelf aanvatten wat ik kon van aangeven alweer aanhoudt van de Nederlandse regering elk niet meer verwachten. Tenminste, nu nog niet. Maar dat we zelf zoveel mogelijk moeten doen. Hoeveel is het waard? Ik denk dat dat een grote vraag is om te stellen. Hoeveel is het waard dat die sprake blijft bestaan? Nou, sprake verdwijnt. Dat is nou eenmaal zo. Maar het zal jammer zijn als dat juist met een van ons gebeurt. En we kunnen ook allemaal prima Hollands of Duits of wat dan ook. Maar je mist wel een deel van uw identiteit als je dat zomaar opgeeft. En ik denk dat we daar misschien al wat aan kunt doen. En als je dat gewoon op een hele dagelijkse, normale wijze gebruikt. En niet alleen maar onbenullig doet. En niet alleen maar kijk naar vroeger. Maar het gewoon als moderne, normale sprake presenteert. En het gebruikt ook. Niet alleen maar om oude die sprake zelf te kunnen. Maar over alle dingen van deze wereld. Dan kan het gewoon de wereldsprake zijn. Zoals wie dat bedoeld hebt. Hè? Net zoals het Engels of wat dan ook. Dus wat moeten we met dit convenant? Heel blij met mij. Maar het hier niet belangen. We moeten nu verdaan. We moeten nu in een hogere versnelling. En vanaf nu kunnen dingen spraakbreed ook aanpakken. En ik denk dat dat de weg naar vuurten is. Ik weet niet hoe lang we weer aan kwaken zijn. Voor mij is ik alweer vrij lang oude tijd. Maar ik zal hem kijken. Nou, mooi lange zat. Dus daar halen we het bij. Ik wens u allemaal een mooie week toe. Met lekker eten. Want dat is heel belangrijk dat je lekker eet. Niet te vet. Mezelf weer trouwens. Maakt niet uit. Heb je aanmerkingen, denk je van Martin Sketer goed te kwaken? Of hebt het eens een keer hierover of daarover? Of misschien zal dit mooi zijn of dat. Laat het ons weten op weltspraken@gmail.com. Dat e-mailadres komt nogal in beeld. Maar goed, voor nu wil ik het hierbij laten.
Ik ga de stemmen en rustig geven, zoals ik het hoor. Geet het helemaal mis. Maar ik moest gewoon een mooie wekker. Ik zeg, groot gewoon.